Er is een nieuwe kapel opgericht in Limburg. Bluesmuziek natuurlijk, dat geef ik toch in het hart. Ja. Het is een soort joekskapel of zatenkapel, wie ze dat in het zuiden zeggen, zaterharmonie. En dat is namelijk ons Oranjekapel. En de Oranjekapel heeft een hele speciale functie. We hebben ze het vorig jaar al hier in de studio gehad. Die hebben namelijk als functie om het Nederlandse elftal te gaan begeleiden op alle evenementen die er zo'n beetje zijn. Hier zien ze op het brugje bij Bartlehem. Daar zijn ze gaan oefenen afgelopen december. Hebben ze concerten gegeven in Friesland, in Bartlehem, dat beroemde bruggetje van de Elfstedentocht. Maar nu, vanavond hebben ze generale repetities, zou ik maar zeggen. Dan komen ze alle 30 daar bij elkaar. En die initiatiefnummer is natuurlijk nemens minder als Jos Vossen. Jos Vossen, dat is makelaar, maar dat deed er eigenlijk gevuld zelf, denk ik, met een beetje de bier. Want Jos is zelf trompetist bij de Joekskapel en hij heeft jarenlang met zijn eigen kapel, Sokkerpijk, uit Tegelen, het Nederlands elftal begeleid. Hoe die ook gingen spelen in de wereld, Jos was met Sokkerpijk de bier. Dat Sokkerpijk, dat is ter ziele niet meer gaan. Althans, deze Jos die bij betrokken heeft, er zal gewoon een eigen kapel oprichten. En om even te kijken wie groot het kent zinnen, laat ik even een filmpje zien wie dat vroeger met Sokkerpijk toeging. En Jos Vos, het is een promotiefilmpje in het Duits gemaakt, vandaar zie je af en toe eens een Duits tekstje. De muziek, daar heb ik even weggeknipt, want dat zou niet fair zijn. Het is een nieuwe kapel, dus de muziek dat wordt nog een keer beter dan Sokkerpijk. Maar laten we even kijken wat Jos allemaal tot stand bracht met die oranje kapel toen in dat tijdallen. Zuster, dat is de kapel, in het oranje gekleed natuurlijk. Die Stimmungskanonenkapelle. Hij huurde zelf altijd vliegtuigen in. Dus dat is zo wat. In een boot heeft er altijd ter beschikking. Wat kostbaar allemaal, dat is toch? allemaal heel kostbaar. Daar heeft er sponsors voor gevonden. Hier zien ze bijvoorbeeld de trein in Praag. Daar een eigen Jos Vossen trein. Hier zien ze door de binnenstad van Porto tijdens het EK voetbal in Portugal. Hoe ze ook geweldige stemming hebben gebracht. En het leuke is altijd dat die kapel, dat schep vriendschap. Ik ben zelf erbij geweest wie Duitsland tegen Nederland heeft gevoetbald in Porto. En gewonnen? Hebben ze toen gewonnen? Nou, dat lof het om een eerder voor. Het was een mager 1-1. Maar dat was wel goede stemming. Maar dat was een geweldige stemming. Het dreigde een beetje om vechten te lopen tussen die Duitsers en die Hollanders. En op een gegeven moment komt die kapel door en het wordt allemaal vrede. En dat is het schone van zijn oranje kapel. Ze gaan binnenkort, althans dat wil zeggen in juni, gaan ze naar de Oekraïne. Ze hebben vanavond generale repetitie waar ze allemaal bij elkaar komen. Er is al een Russische mevrouw bij, een zekere Olga, die gaat toen een beetje Russisch leren voor in die Oekraïne natuurlijk. Ja. En Jos Vos heb ik beloofd dat er morgen hier in de studio is om over de voortgang van ons eigen Limburgse Oranjekapel te spelen. 30 Limburgers er met te komen berichten. Dus dat is Joeksharmonie noemt er het zelf. Een Joeksharmonie noemt het, ja. Dat is natuurlijk stimmungsvol en daarna is het geweldig om dat bij te kunnen zinnen. En ik heb het morgen even vertellen, hier bij ons, bij TV Limburg. Ook goed nieuws, het Limburgse Letterkundig Museum, die hebben een poëziewedstrijd